Miss Evia will be your guide on this boat trip through the old historical city center of Gand. Can you hear me also in the back? Is the sound okay? Okay, perfect. Dus welkom aan boord. Mijn naam is Evie. Ik ga je begeleiden op deze rondvaart doorheen de historische binnenstad van Gent. We gaan hier starten op de Leie. We gaan ook straks de Nederschelde bereiken. De twee rivieren van Gent die ook samenvloeien op natuurlijke wijze. Daar is Gent ooit ontstaan, 7e eeuw, met de oprichting van de Sint-Baafsabdij. So we're going to start with the tour. The boat trip is the longest of the city as we're going to go on Gant's two rivers. We're going to start here on the Lys River. We're going to join the Scout River as well. Those two rivers, they meet in a natural way. There where they meet, they raised the Abbey of St. Beves, 7th century, and from there Gant developed itself further. A city today with 270,000 inhabitants and about 80,000 students. Ja, ondertussen telt Gent ongeveer 270.000 inwoners, 80.000 studenten. Dat is nauwelijks te merken nu, want ja, velen zijn op vakantie, nog tot in september. We gaan hier dadelijk binnenvaren wat ooit de eerste handelshaven was van Gent. Links de graslei, rechts de korenlei. Ja, het hart van de historische binnenstad, wat ooit tot de belangrijkste, grootste havens van Noord-Europa behoorde. 13e eeuw heel veel graanschepen. Graan was van belang voor brood en bier, waarop men enige tijd kon overleven als het moest. Yeah, so we just entered Gant's first commercial harbour. We're in between of the grass quay on the left, the corn quay on the right. Many old buildings from all different periods. Some used to be warehouses, of which we had many built here. 13th century, this harbour is said to be amongst the biggest at the time. Above the Alps, with the Lys River, the Scout River, it could be easily reached. And most of the ships passing by had grain on board, and that was of much value. They could provide the citizen of bread, but also beer. Two things they could survive on, for several weeks at least. The oldest building is the one you've got there on the left. The Manhattan Burgers restaurant is inside of a warehouse that was probably built here in the year 1200. Next door, the tiny house, taxes were paid by the boatmen, now one of the smallest pubs of Gent. Ja, hier ooit een haven werd tol betaald in het tolhuisje, dat kleine huisje die je daar links hebt. Nu een van de kleinste cafeetjes van Gent, maar daar links van de oudste gevel. Van het jaar 1200 zou die dateren. When heritage to long period, they were the only ones admitted to this harbour, the only ones who could transport things on their boats. Yeah. A lot of renovation was done early 20th century for the World Exposition of 1913, but also a few new things here. Yeah, a men's building down the left, a post office several years, in which you can stay the night now, have your shoppings, a supermarket in there, and also a bridge was built here, a higher bridge. So they created a point of view. Still today, you can admire Gent at best from St. Michael's Bridge. St. Michael's Bridge next to it, the former Beer Brewers Church. Ja, hier was het een en ander gebeurd. Begin 20e eeuw, Gent maakte zich klaar voor een heuse wereldtentoonstelling. Heel hier is the cathedral, where you can go and see the altarpiece of Jan van Eyck, the mystic lamp painting, one must see while you're in Gent. The one that has the dragon on top is Gant's belfry, and in front of them a Gothic church, a St. Nicholas Church. Yeah, the altarpiece of Jan van Eyck is a must-see while you're in Gent. We've got also some publicity there for this painting, there on the left, in that little narrow street. Yeah, 2010, the painting also shown in a movie, American movie with famous actor George Clooney, The Monuments Man. Ja, dus hier een beetje publiciteit voor dat lamgodsschilderij die je kunt gaan bezichtigen hier in Gent van Jan van Eyck. Ja, onderaan rechts zie je daar het lamgods verschijnen. Was ook toen de film uitkwam, The Monuments Man, Amerikaanse film. Gent's main shopping street is just on the other end of those houses on the left.
And those who want to go and see the altarpiece, you'll be surprised. Jan van Eyck is a Flemish primitive artist, early 15th century. He specialized in use of oil paint and also started to paint on wooden panels, so they could travel with their artwork. Yeah. From time to time we had to travel abroad to portrait future wives. Yeah. No internet, no Instagram. People had to know how to paint those days. Now, many bridges in the old city center, they're all like these. They're flat and they swing bridges. They turn open on some wheels, one a bit larger than the others. Now, in the 60s, they had made a large canal around the city of Ghent, so no need to open these bridges frequently. Ja, heel veel bruggen zijn draaibruggen, zoals je hier ook kunt zien. Deze wielen zijn iets groter dan bij de meeste bruggen. Gaan niet zo heel vaak mee open. De ringvaart is gegraven rond Gent, jaren 60, om alle grote schepen rond de stad te leiden. Train running between those two cities, there are no need of these barges anymore. Ja. Dus hier heb je de Gentse barge, een replica van een 17e eeuwse trekschuit die vooral passagiers te vervoeren had tussen Gent en Brugge, getrokken door vele paarden. Ja. Zodra de trein hetzelfde traject deed, was er natuurlijk geen nood meer aan die barges. Ja, grote schepen die hier privé af te huren zijn, die er vaak ook op uittrekken. Een dagje door op de Leie, de Leienstreek net buiten Gent. Oud gerechtshof is het gebouw hier links van ons kunnen zien. Neoclassicistische gevels, veel Griekse elementen. In de mode, 19e eeuw, kende Gent een opbloei, een industriële stad die zijn rijkdom wou etaleren. Een stadsarchitect werd toen aangesteld. Roeland kreeg de taak toebedeeld om het gerechtshof, maar ook de opera te ontwerpen. We komen aan de opera ook voorbij gevaren, de achterkanten next to it. The two look very much the same period, same architect. Yeah, we're gonna cross it from the back. We have reached a canal now that was a small one, 11th century, because you have the Lys River on one side, the Scheldt on the other, and they wanted to have the city entirely surrounded by water, so they had made this canal. Enlarged 19th century, as we had many large boats willing to get from one river to another by this side of the city. Ja, de ketelvaart was ooit niet breder dan een gracht. 11e eeuw gegraven van de Leie naar de Schelde, om de stad, de Kuip van Gent, helemaal omringd te hebben van water. De verdediging vooral. En verbreed vanaf de 19e eeuw, toen grotere schepen ook een verbinding wilden hebben tussen de Leie en de Schelde aan deze kant van de stad. Dus hier heb je de achtergevel van de opera, verbonden met de andere rooms, things for onstage, backstage and so on. And you've got another bridge further ahead, which is another concert house that has two pretty murals, also referring again to the altarpiece of Jan van Eyck. No angels playing music, but one that has a head of a monkey, the other one has a head of a bird that we see frequently in these waters. Yeah, they need about 2 days' time. 2 men from Paris. The artist's name is Monkey Birds. A wall out of glass. Ja, hier de handelsbeurs, ook concertgebouw in het Gentse. Moderne achtergevel, die bestaat uit glas en 2 muurschilderingen van vorig jaar, uitgevoerd door 2 Parijzenaars, Monkey Birds, ook gerelateerd aan het Lamgot-schilderij. Ja, geen engelen die muziek bespelen, maar geen muzicerende engelen bedoel ik, maar een apenkop, en dat van een fut die hier wel eens komt voorbij zwemmen. Dat refereert dan naar de artiestennaam Monkey Birds. De François Laurent Square. Ja, de Nederschelde hebben we ondertussen bereikt.
Het zou hier zodanig gestonken hebben in de 19e eeuw dat men besloot om het voor een groot stuk te overwelven. François Laurentplein komen onderdoor gevaren. Daar zie je ook het topje van de kathedraal. Ja. You've got the top end of the cathedral there. I'm gonna run through the back of her. A bit dark, quite refreshing also. Don't mind the spiders, they usually stay where they are. Ja, geen angst, het is een beetje donker in de tunnel, uiteraard. En de spinnetjes blijven meestal waar ze zitten, hè? Dus geen angst. Hè? Okay, then we come along the Gérard the Devil Castle, almost as old as the castle of the counts, also lived in by one of the sons of the Count of Flanders. Gérard the Devil, nicknamed as he was not one of the kindest, had many ships passing by, so making good money as the shippermen were of course obliged to pay the man some money. Ja. Dus hier het Gérard Duivelsteen, bijna zo oud als het Gravensteen. Een van de zonen van de graaf van Vlaanderen heeft hier gewoond. Het is ook genoemd naar hem, Gérard de Duivel kreeg hij als bijnaam, omdat hij niet zo heel erg geliefd was. Geen aardig man, verdiende goed geld hier, heel strategisch was het kasteel gelegen aan de Nederschelde, waar eeuwenlang vele schepen aan voorbij kwamen. Ja, hadden allemaal tol te betalen. Ondertussen zijn al een paar delen ervan gesloopt. Je hebt ondertussen hier gebouwen van het bisdom, Nationale Bank van België, Vlerik, school en dan nog veel andere schoolgebouwen. En gebouwen in verschillende bouwstijlen, ook wat neo-gotiek, wat barok. Ja, you have buildings here from all different periods, in all different architect styles. Running through the back of a cathedral. Daarachter langs de Nederschelde of verderop heb je dan ook weer de Sint-Pieters op daar. Dat ook grenst bij het Zuidpark met het Zuid Shopping Center. Dat grote gebouw die je daarachter ziet. Ja. We've got also one single shopping center, the big building behind Gant's library. Has also the South Park there. And further along the lower scale we've got also the St. Peter's Abbey. That has also a nice park. It's actually a wine garden where the students go in June to have some time studying outdoors. Yep. So we have also there the Museum of Science in a part of it, and also plenty of exhibition room. Ja, St. Peter's up there. Daar gaan vooral tentoonstellingen en door. Ook het Museum van Wetenschappen. En ja, heel mooie tuin achteraan bevindt zich ook langs de Westerschelde, waar je ook druivenranken hebben. En is het ook heerlijk. Yeah, this covered by boat. If you don't have any boats of your own, you can also rent them here, small boats to go out the city, or with a kayak which you can rent, also bikes for rental, even electric bikes. The Lis region is ideal for a hiking tour as well, or a tour on a bike. Ja, dit kanaal, de Ketelvaart, is vooral druk in de weekends vanaf het voorjaar, maar juli, augustus heb je ook heel veel mensen die met de boot arriveren, dankzij die mooie leienstreek naar buiten Gent. Ideale omgeving om ja, wat natuur te ontdekken, net buiten de stad. Ideaal om met de boot die je kunt huren, of met de fiets ook te huur, te ontdekken. Maar ook voor de wandelaars, mooie plek net buiten de stad.
now belonging to Ghent University, has occasionally a congress in there. Beside that, there's also a restaurant open for lunch and dinner. Yeah, there were about 150 monks. This was built here 13th century along the Lys River. Yeah, 150 monks queuing in the morning to use that bathroom there, up of the Lys River. That explains why everyone was having beer. Ja. Dus hier het pand, hè, achterkant van wat ooit het Dominicanenklooster was. Hè. 150 monniken hadden hier 's ochtends te wachten in de rij voor die toiletten die hier boven de lei uitsteken. Er was een heuse bibliotheek ingelegen, verwoest met de beeldenstorm. En het gebouw wordt nu vooral gebruikt bij tal van congressen, recepties, maar ook restaurants erin gelegen. 's Avonds, 's middags geopend. Kerk was afgebroken in de 19e eeuw voor een hele reeks nieuwe herenhuizen. Hè? En het is fantastisch verlicht s'avonds. Gent moet je vooral s'avonds zien bij avondval. Ook fantastisch verlicht is de Sint-Michielskerk. Ooit de kerk van 80 bierbrouwers die 60.000 inwoners van bier hadden te voorzien. Ja, you have to see Gand by night. Hè? Fantastically illuminated, all these old houses or monuments reflecting once more the Lys River. 80 beer brewers have united to have this church here built for them. 80 were needed to provide 60,000 men of beer. Yeah, a glass of purified water was 7 times the cost of a glass of beer. So what would you have? Yeah. Bier was het goedkoopste wat je kon krijgen. In de middeleeuwen, een glas gezuiverd water kostte al vaak 7 keer wat een glas bier kostte. De bierbrouwers hun gildehuis staat hier links in het hoekje. Daar is een hostel waar je ook kajaks te huur hebt. Ja. So the beer brewers, the guild house is the one here in the left corner. First house near that church, they had it built. And the kayaks you have there also for rental. And the hostel, which is inside of it. Yeah. You see the church is big, but the tower is still missing the top end. Ja, ja, de toren van de Sint-Michielskerk, daar ontbreekt nog een topje van. Volgens de bouwplannen had die veel hoger moeten zijn. Oude postgebouw is dan geïnspireerd op het parlementsgebouw van Londen. Ook de toren met het horloge refereert naar de Big Ben van Londen. Ja, the former post office was inspired on the Houses of Parliament of London, Westminster Abbey, and then also a tower with a watch, probably referring to the Big Ben of London as well. Yeah, the grass clay, the coal clay both sides were turned pedestrian years ago, so the post office was moved elsewhere for practical reasons. Now you've got many bars, restaurants in this part of the city. The terraces out every single day of the year, open till late in the evening. Ja, de gaslijn, de korenlijn, al jaren verkeersvrij verklaard. Postgebouw verhuizen naar elders om praktische redenen. Hier heb je terrasjes het hele jaar door, tot 's avonds laat geopend. En vanaf de 18e eeuw kon de haven ook gebruikt worden door wie niet van Gent was. De onvrije schippers, hun gildehuis staat hier linksvoor met een mooie vergulde zeilboot op het dak. Ja, you've got one house on the left that has a pretty golden ship on the rooftop. Yeah, has been a guild house as well for the unfree boatmen from the 18th century. Finally, shipmen from Gand were allowed to enter and use this harbour. Now, it was from here, by the Scheldt River, coming first to Antwerp, 200 kilometers before you could reach the North Sea. So a shortcut was made, 13th century, coming first to Bruges. The canal, which is called the Laivu, was of huge economical value. It took 18 years with wooden shuttles and to have it from here to Bruges and to get to the sea, 60 kilometers instead of 200. Ja, we gaan dadelijk de Laivu opvaren, gegraven door de Gentenaren, 13e eeuw. Want via de Schelde en Antwerpen was het al gauw 200 kilometer om de Noordzee te bereiken. Dit was er 60 in de plaats. En via de Laivu bereikten zij eerst Brugge en uiteindelijk via de Zwinveer de Noordzee. Bracht de stad vooral veel welvaart. Oude vismijn hier aan onze rechterkant, waar het kantoor voor toerisme in te vinden is. Yeah, we used to have a fish market in this building on the right. That's why you have also the tourist information office. On our left, along this canal, one house in particular, unique in Gand at least, is the one that has all that wood
on the backside. There used to be many more because only wealthy people could afford a house strongly built of stone. Yeah, all the others had to do with wood. Dus een unieke woning hier langs de Lieve heb je hier links met die houten gevel waarvan er veel meer waren ooit. In de middeleeuwen moest je steenrijk zijn, kon je een stenen huis veroorloven. Ja. Al de rest had te doen met hout. Hout werd vaak preventief verwijderd vanaf de 18e eeuw. Pas op, hier komen de onthoofdingsbrug onderdoor, geen guillotine, maar wel een kleine gevangeniscel. Yeah, you've got a small prison here underneath this bridge as you come along the decapitation bridge. Now, luckily, the guillotine has been removed centuries ago, but people were decapitated while we had a courthouse prison in our castle of the counts. Yeah, these had moved out as it was a bit too cold for them, especially in winter. Now, ruling several centuries, the Counts of Flanders used to move from one city to another, and while they were in Ghent, they used to spend that time in this castle. Yeah, fortificated 12th century when Philip from Alsace became Count. Why you should visit the castle? Well, it's because of the view, which is spectacular. Overlooking the city, you probably feel as powerful as Philip from Alsace himself. Ja, een stevig gebouw kwam er met de graven van Vlaanderen. 12e eeuw versterkt toen Philip van den Alsace graaf van Vlaanderen werd. Gebouwd wordt zoals men het deed tijdens de middeleeuwen. We've almost reached the jetty again, where we've got a bar on top of it, the waterhouse at the bay side. As historically all the boats with beer on board used to be arriving that side. Well, it has plenty of beers for you there to try, but a local beer, which is nice, produced like they used to do in the Middle Ages, is called Gruut. That's spelled G-R-U-U-T. Nou, naar dat. Don't worry. Yeah, that's okay. All right. No harm. Zo, we zijn bijna veilig en wel terug. Dankjewel om de boottocht met ons te komen meemaken. Ik hoop dat je het fijn vond. Ik wens je nog veel plezier met uw ontdekking van Gent. Dankjewel en graag tot ziens. So we have come to an end of a boat trip. Thanks for having the boat trip with us and hopefully you enjoyed. I wish you all the best with visiting Gent. See you again, hopefully. Bye bye.